Een stroomstoring vanmorgen waar meer dan 60.000 huishoudens last van hadden. Ook stoplichten en slagbomen deden het niet meer. En verder in deze uitzending. Versperringen uit de oorlog gevonden. En ruzie in Rittem over Grasveld. Goedenavond. Hij was kort, maar wel krachtig. Een stroomstoring vanmorgen op de Beverlanden en Schouwen-Duiveland. Meer dan 60.000 huishoudens zaten een half uur tot een uur zonder stroom. Bij dit stroomverdeelstation in Goes was vanmorgen een knal te horen. Er werd nog even gedacht aan een brandje, maar dat bleek niet zo te zijn. Maar na die knal zaten heel wat mensen op de Beverlanden en Schouwen-Duiveland zonder elektriciteit. De storing zorgde vooral op de weg voor problemen, zoals opstoppingen bij verkeerslichten. Op het parkeerterrein van ziekenhuis ADRZ was het ook even passen en meten. Vanochtend gingen natuurlijk gelijk de slagbomen open, omdat er de stroomstoring is. Dan gaat hij gelijk automatisch. Maar dat betekent ook dat mensen dus zonder kaartje naar binnen komen. En dat ook hier die betaalautomaten dus ook helemaal op storing gingen. Dus ja, mensen komen dan wel met de vraag van ja, hoe gaat het nou straks met uitrijden natuurlijk? Hè? Kan ik er nog wel uit? Bezoekers konden uiteindelijk gewoon van het parkeerterrein af. Het ziekenhuis zelf had niet zoveel last van de storing en schakelde snel over op noodstroom. Dus bleven grote problemen uit. Gelukkig was het snel opgelost. Ja, zeker. Gelukkig wel. Ja. Dus alles is nou weer een beetje op orde. Volgens netbeheerder TenneT werd bij de aanleg van de nieuwe 380 kV-verbinding tussen Rilland en Borselen een hoogspanningslijn geraakt. En was dat de oorzaak van de stroomstoring. En zo'n hoogspanningslijn gaat dan op een bepaalde manier trillen. En dan gaat de beveiliging van zo'n hoogspanningsstation, die gaat er een rem op zetten. Dus die zorgt ervoor dat het station veilig wordt gesteld. Want als zo'n hoogspanningslijn losschiet, nou, dan kun je brand krijgen. TenneT doet nog onderzoek naar wat precies de hoogspanningslijn heeft geraakt. Hoewel de werkzaamheden aan de verbinding nog wel even duren, acht TenneT de kans op een nieuwe storing klein. De politie wil in 90% van de gevallen binnen een kwartier bij een spoedmelding zijn. Maar dat lukt in Zeeland alleen in Middelburg. Vlissingen, Goes en Capelle komen nog enigszins in de buurt. Op Tolen is het slechtst. Daar wordt de streeftijd bij lange na niet gehaald. Volgens de politie komen de slechte aanrijdtijden onder meer door een tekort aan personeel. Bij werkzaamheden aan een strandovergang in Zoutelande zijn betonnen versperringen uit de Tweede Wereldoorlog gevonden. De Duitsers hebben hier 3 tot 4 rijen versperringen aangelegd met allemaal betonnen piramides, variërend in grootte. Dat was om voertuigen, panzervoertuigen die zeg maar zouden landen op het strand bij Westkapelle en de duinen over zouden steken, want dat was hier nog allemaal duin, om die tegen te houden. De gemeente moet beslissen wat ermee gaat gebeuren. Als het aan zakkers ligt, blijven ze op wat voor manier dan ook te zien. Zeker omdat het al zo lang weggestopt heeft gezeten. Net buiten Koewacht is vannacht een woonboerderij uitgebrand. Het vuur begon in de keuken en sloeg over naar de rest van het monumentale pand. 1 iemand was in de woning, maar kon op tijd wegkomen. De brandweer moest alles uit de kast halen, want de brand was fors. Er was veel rook en er was in eerste instantie te weinig bluswater. In Stad van Gent wordt een 4-tal huurwoningen gebouwd met een schuin groen dak. Alles om zo weinig mogelijk energie en zoet water te verspillen. Het systeem is eigenlijk vrij simpel. Regenwater dat op het dak met plantjes valt en niet wordt gebruikt, wordt via een regenpijp opgeslagen in een grote ondergrondse watertank. Dit water kan op een later tijdstip gebruikt worden voor het beregenen van het dak. Maar de bewoners kunnen het water ook gebruiken voor de wasmachine en het doorspoelen van het toilet. Woongoed Zeeuws-Vlaanderen is de eerste wooncoöperatie in Zeeland die dit systeem toepast. Wij hebben als Woongoed Zeeuws-Vlaanderen eigenlijk ook de opdracht om alle woningen voor ons te verduurzamen. Dus wij hebben ook gedacht om een duurzame oplossing te verzinnen en mee aan de slag te gaan. En dan geprobeerd om dit van de grond te krijgen. Het gebruik van sedum op daken is op zich niet nieuw, maar wel op deze manier. Groene daken zijn er volop, maar dat zijn dan platte daken. Flatgebouwen, winkel, je garage bijvoorbeeld met plat dak. En daar ligt dan sedum op. Dat is eigenlijk een eenzijdig plantje. Het mooie is van sedum dat die goed tegen droogte en natte kan. En die zorgt voor bloemetjes, bijtjes, muggetjes, vlindertjes, vogels. Ook in de dakranden rondom. Er zitten geïntegreerde
vogelnesten in, bijenhotels in. En die mix die zorgt voor echt groen in de straat. Een auto crashte vannacht op de Ringbrug in Goes. Het was een flinke klap, maar de bestuurder was in geen velden of wegen te bekennen. Het ongeluk gebeurde rond 2:15. De auto was zwaar beschadigd en de brug ook. De brandweer en politie hebben gezocht rond de brug en in het water, maar er zijn geen slachtoffers gevonden. Deze groene laserstraal moet ervoor zorgen dat er op het terrein in Vlissingen-Oost geen vogels gaan broeden. TenneT wil hier komende zomer starten met de bouw van een station waar stroom wordt omgezet. En een vogelnest op de zandvlakte zou de bouw vertragen. Die laser die maakt verschillende patroontjes hier over de lege bouwplaats. En die zorgt ervoor dat vogels denken, oeh, wat is dit? Ik vlieg snel weg. TenneT heeft de laserstraal eerder succesvol gebruikt op de Maasvlakte. Nu wordt hij voor het eerst ingezet in Zeeland. Bij eerdere projecten maakten ze bijvoorbeeld gebruik van een hond. Als je met een persoon met een hond gaat lopen, dat is heel arbeidsintensief. Die man of vrouw die moet hier heel de dag door rondlopen met die hond. Dat kost veel tijd, maar ook veel geld. De laser wordt alleen gericht op het terrein, dus wandelaars hebben nergens last van. Ruzie over een veld in het midden van het dorp Rittem. De dorpsraad wil daar huizen laten bouwen, maar een groep omwonenden is tegen dat plan. Zo'n discussie is niet uniek, maar in Rittem is hij nu al jaren aan de gang en inmiddels lopen de emoties hoog op. Het gaat om dit grasveldje, waar de dorpsraad een 7-tal huizen wil neerzetten. Maar daar zitten de omwonenden niet op te wachten. En het ziet er niet naar uit dat de twee partijen het snel met elkaar eens worden. Op een half voetbalveld, daar gaan we een weg aanleggen van 6 meter breed. Daar gaan we 6 parkeerplaatsen er aanleggen voor de mensen die er wonen. Dan komen er nog 6 parkeerplaatsen erbij voor eventuele bezoekers. En dan komen er nog 7 woningen te staan. Wat blijft er dan nog over aan tuin of ruimte? Rob Dijken is een van de felste tegenstanders. Andere omwonenden zijn niet zozeer tegen de bouw, maar vooral tegen het huidige plan. Omdat het te dicht op onze woning staat, te hoog is. Ze zeggen niet precies hoe hoog ze worden. We denken aan de riolering, we denken aan het heien voor onze oude huizen. Wij staan heel veel staan er bij ons op staal in plaats van op palen. Dus we zijn gewoon bang voor heel veel schade. Volgens de dorpsraad is de rest van Rittem wel voor de bouw. En er moeten nou eenmaal huizen worden bijgebouwd. Ik kan me nou voorstellen dat er mensen niet gelukkig mee zijn dat er een woning achter hun komt. Maar dat heb je overal. Dan kunnen we gewoon nooit nergens meer bouwen in heel Nederland niet. Dus dat is gewoon de praktijk. Is dat je wel eens een keer wat moet. Het is een beetje geven nemen. Inmiddels duurt deze discussie over de toekomst van het stukje gras al zo'n 5 jaar. Ik ben het best een beetje beu aan het raken. Ja, dit wordt een veel te langdurig verhaal. Er komen best wat moppers. En dat vind ik geen eerlijke zaak. En er worden mensen beticht van oneerlijkheid en zulke soort dingen. Tegenstanders zetten vraagtekens bij zijn belangen, want zijn broer was initiatiefnemer van het plan. Maar die heeft zijn functie als ontwikkelaar inmiddels neergelegd en is volgens de voorzitter nu niet meer dan een tussenpersoon die hier en daar een handje helpt. En niet meer en niet minder, die verdient er geen cent aan. En wij als dorpsraad ook niet. Nee, als vrijwilliger dus, hè? Als vrijwilliger, ja. Ondanks alles blijven de omwonenden zitten met een gevoel van machteloosheid. Ja, kijk, ik vind je bent een dorpsraad, maar dan ben je van heel het dorp, van heel Rittem. En dat missen wij heel erg als omwonenden. Dus het wordt er eigenlijk gewoon een beetje doorheen gedouwd. Ja, ik krijg geen contact. Er is geen inspraak. Ik heb het al meer gezegd. Er is geen dialoog. Rob Dijken zal bezwaar blijven maken en hoopt op een ander plan voor het, volgens hem, laatste stukje groen van Rittem. Maak er een dorpsboomgaard van. Een vlindertuin. Maak het groen. Maak het sociaal. Daar vind ik dat een dorpsraad zijn eigen voor in zou moeten spannen. Maar, zo blijkt maar weer, omwonenden en dorpsraad staan lijnrecht tegenover elkaar. Het is niet dat hij het hartje van Amsterdam is, dan zou je er al meer van praten hebben. We zitten in Rittem, 500 inwoners dik. 100 meter aan elke kant op zitten, het is overal groen. Dus zal de gemeenteraad een beslissing nemen over de bouwplannen. En dat gebeurt op 13 maart. Het was best fris vandaag, een aantal buien, maar ook zonnige momenten en het werd 8 graden. Morgen ook weer een paar buien met misschien zelfs hagel, maar ook dan af en toe zon. En vanaf vrijdag wordt het droger. Zometeen geeft Stefan je het uitgebreidere weerbericht. Zeeland Nu zit erop. Een hele fijne avond.